Beste mensen, welkom bij het Nationaal Fietscongres in Utrecht. Ik ben wethouder Lot van Hooydonk in Utrecht en ik ga over de fiets. En ik ben super trots dat jullie er allemaal zijn. En ik ben ook een beetje verdrietig dat ik er niet ben. Ik heb er wel een hele goede reden voor. Ik sta op dit moment in de gemeenteraad mijn actieplan fiets te verdedigen. De fiets is een succes in deze stad. Groeit als kool. Fiets staat in Utrecht echt op één. Natuurlijk omdat je schoon, stil, zuinig en veilig van A naar B kan. Maar al helemaal vanwege al die andere dingen. Hoe gezond je ervan wordt. Dat het mensen hun onafhankelijkheid geeft. Natuurlijk dat je er gelukkig van wordt. Ik heb iemand zien twitteren. Geluk is je fiets stallen in de Jaarbeurspleinstalling. Zo belangrijk kan fietsen zijn. En natuurlijk voor de economie. We zien het hier in Utrecht ook dat mensen van heinde en verre komen kijken hoe wij fietsbeleid aanpakken. Bijvoorbeeld met onze stallingen, zoals hier de Jaarbeurspleinstalling achter me. We zien het in het klein. Bijvoorbeeld aan de andere kant de bakfiets die maaltijden verkoopt, fietscouriers. En we zien het groot, een partij als Ecofiets die het fietsbeleid van Beijing mogen maken. En we proberen daar zelf als stad een steentje aan bij te dragen door innovaties te stimuleren. Hopelijk de groene golvenfietsers en recent al de P-route fiets, het verwijssysteem naar plekken in de fietsenstallingen. De eerste in de wereld en we hopen dat die navolging zal krijgen in andere steden. We doen in Utrecht natuurlijk veel meer voor de fiets en wat allemaal precies, dat zie je in het volgende filmpje. Heb je nog niet genoeg gekregen van Utrecht Wereldfietsstad? Kom dan vooral terug 4 en 5 juli bij de Grand Départ, de start van de Tour de France. Iedereen welkom, vooral op de fiets. Tot ziens!